wa sweet konaini ina datra oso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hi srevi tawe ko nanga u egi siki wagi komitio. Te abun fanuru you kan kara konkruti 1 to 4. Datra oso paramaribo you sorbo na sorbo. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Is the sound of the police. Is the sound of the beast. Welkom bij een nieuwe aflevering van Tori Taki. En je vraagt je af waarom doet Pascal ineens zo gek met een liedje van KRS-One. Dat heeft alles te maken met mijn gast van vandaag. Deze man is ooit een keer begonnen als spreker op een podium. En toen kwam hij met dit nummer op. Hij was namelijk op dat moment politieagent en hij wilde reuring brengen. Hij wilde regeren. Hij zei van, weet je, ik ben een politieman, maar ik zie ook allemaal dingen waarbij ik denk dat kan anders. En dat is dus ook daadwerkelijk wat hij is gaan doen. Hij is een onderneming gestart, de 5O. Hij gaat ons de principes van de 5O uitleggen. En hij gaat ons uitleggen wat hij nu doet na zijn carrière als politieman. Welkom, Mr. Otwin Vlieri. Wow, nou, dankjewel. We hadden niet van die Ik had deze niet verwacht, nee man. En je hebt het onthouden, dus dat is mooi. Dat is een goed teken, hè? Want dat was 2018 of 2017 in ieder geval, way back. Ja, maar dat nummer, wat betekent het nummer voor jou? Want KRS-One is niet alleen maar het is niet alleen dat nummer, het is ook de artiest. Is ook de artiest, dat sowieso, maar ook het stukje tegen racisme en discriminatie. Zelf ben ik dus ook politieagent geweest, 18 jaar. En dit was wel altijd standaard op is mijn ringtoon ook, hè? Dat is je ringtoon? Dat is mijn ringtoon. Worden mensen ook wel eens bang of schrikken ze als ze het horen? Zeg je staat in de supermarkt en je wordt gebeld en ze horen ineens dat nummer? Nee, ze schrikken niet. Nee, ze schrikken niet. Ze blijven ontspannen, Ik kan me voorstellen dat mensen zeggen, hey, wacht even. Dat is anders de police. Ja. En ik heb je natuurlijk net een beetje geïntroduceerd, hè? Je 18 jaar lang als politieagent. En wat kan je ons misschien een beetje meenemen? Want je hebt een heel mooi verhaal met hoe je die periode van 18 jaar eigenlijk hebt beëindigd. Ja. Je hebt Kitty Kotti gebruikt ervoor. Ik heb, ja zeker. Nou, ik ben 2006 begonnen bij de politie. En daarvoor deed ik andere dingen. Was ik internationaal bodyguard. En ik kwam moest een tijd overbruggen. En toen heb ik gesolliciteerd bij de politie. En dan werd ik aangenomen en de politie was ook de enige werkgever waarin ik dus zeg maar als internationaal bodyguard kon werken, maar ook voor de politie. Okay. Dus vandaar een van de keuzes dat ik bij de politie ben gaan werken. Het werk zelf is ook gewoon hartstikke mooi. Het is een van de mooiste jobs die er is. Mm-hmm. Maar toen ik bij de politie kwam werken, was ik wel geschrokken. Vooral op het gebied van racisme en discriminatie. Ik heb me eigenlijk nog nooit zo zwart gevoeld als bij de politie. Mm-hmm. Dus dat is raar als je dan al zo lang in Nederland woont en je gaat werken voor de politie. Dan denk je van nee, ik hoor er eigenlijk niet bij. En ik had wel zoiets van, ik ga er wel alles aan doen om het verschil te maken. Ja. En ook daarin een verandering te bereiken op het gebied van racisme en discriminatie. Binnen de dat is wel heftig eigenlijk. Ja, het is heel heftig. Ik had het ook niet zien aankomen. En op dat moment. Is dit iets, ik ga ervan uit dat je dit ook met mensen hebt besproken, want je gaat niet 18 jaar ergens werken, tegen iets aanlopen en er niet over praten. Schrikt men hiervan of denken ze, oh dat had ik wel verwacht? Sommige mensen schrikken ervan. Die denken van nou, ik zie het wel buiten. Dus dat het wel buiten gebeurt, maar niet intern. Etnisch profileren, zeg maar. Juist, het etnisch profileren, dat wordt wel gezien. Daar schrikken mensen niet van. Mm-hmm. Maar mensen schrikken wel als ze horen van dat het intern ook, dat het geen incidenten zijn. Dat het geen incidenten zijn, maar ik ben een van de mensen die zegt van ik ben verbaasd.
Net als jij, denk ik, toen je daar was. Ja. Want wat maakt dat men dan zo dacht? Is het omdat ze te vaak op straat situaties meemaakten met zulke groepen? Of, Onder andere aannames, te weinig kennis. Het is een witte organisatie. En ja, als je erbij komt, dan is het al een beetje vreemd. Je komt Dus dan bemoeien moet in de keuken. Je komt bemoeien, je moet je aanpassen. En zo doen wij dat hier. En dus dat was, begin was het wel even schakelen. Daarin echt wel mijn plek zoeken. Daarin me weerbaarder maken. Daarin heb ik ook een methodiek ontwikkeld. De 5O gaan we later over hebben. Maar vooral het bewust worden. Dus mensen bewust maken. Want het is niet zo. Het is niet dat je mensen zeg maar daarin moet beoordelen, veroordelen. Maar je wilt het gesprek aangaan. Ja, dus je wilt verbinden. Je wilt mensen daarin meenemen. Dat mensen ook zien wat het voor mij betekent, maar wat het ook voor hun betekent. Want we hebben met elkaar hetzelfde. Het te doen, ja, dus... Oké, en hoe lukte jou dat dan intern? Welke stappen heb je daarin gemaakt? Ik heb daarin veel trainingen mogen geven. Diversiteit trainingen, dus bewustwording trainingen. Veel over hebben aan tafel ook. Met je collega's, veel erover spreken. Maar ik merkte dat dat eigenlijk niet genoeg was. Je hebt een periode, dan lukt het. En na 2-3 maanden dan gebeurt er weer iets. En dan begin je weer opnieuw. Dan ging je weer opnieuw, ja. En je zegt aan tafel zitten, hoe moet ik dat voor me zien? Tijdens de lunch of had je tijdens ook de lunch? Tijdens de lunch, dus voordat je dus naar buiten gaat, dus voordat je dus opgeroepen wordt. En dan eet je met elkaar en dan heb je het er wel met elkaar erover. Oké. Ja. Want ik kan me ook nog herinneren dat jij een keer een evenement had georganiseerd die in het teken stond van verbinding en diversiteit. Hoe ging dat? Want dat was ook nog eens een samenwerking met volgens mij het ministerie, geloof ik, Defensie. Ja. Ik weet even de naam niet meer, maar volgens mij een multicultureel netwerk binnen het ministerie. Het Caribisch Netwerk bedoel je? Het Caribisch Netwerk. Oké, Caribisch Netwerk. Oké, ja, het Caribisch Netwerk is een netwerk binnen de politie. Je hebt verschillende netwerken. Je hebt het vrouwennetwerk, je hebt het Turkse netwerk, Marokkaans netwerk. Dus je hebt verschillende soorten netwerken binnen de politie. Om daarin de politie daarin wat breder te maken, wat diverser te maken. Dat je dus als er iets is, zo is het eigenlijk begonnen. De netwerken zijn eigenlijk opgezet om zo snel mogelijk weer opgeheven te worden. Zo. Dus dat wil zeggen dat er dan ook geen discriminatie en racisme is, dan zou het moeten stoppen. Oké, ik ging gelijk weer uit van het slechte. Nee. We zouden het dan kunnen zeggen, we hebben het gedaan en door. Nee. De bedoeling is juist dat het dan zou stoppen. Maar dus ik denk wel dat soort organisaties binnen de politie dat heel goed is. En dat het ook wel kan werken. Met nadruk op het kan. Want je moet daarin wel hetzelfde doel hebben met elkaar om daarin stappen te willen maken. Maar ja, dat is een wat langer verhaal. Dat is een wat langer verhaal, klopt. Maar ik kan wel de conclusie trekken, er is nog blijkbaar, het is nog niet klaar, er moet nog wat gebeuren. Er moet nog een hoop gebeuren. Er moet nog een hoop gebeuren. Ja. En is dat ook iets wat je met je 5O-principe kan doen bij de politie? Ja, zeker. Ja, kan het zeker ook bij de politie doen. Ik wil je eerst meenemen naar 2023, want dat is ook, toen ben ik zeg maar uit dienst getreden bij de politie. Nou, ik vertelde al, ik heb heel veel incidenten meegemaakt. Binnen de politie noemen ze het incidenten, ik noem het structurele incidenten. En als je alles hebt gegeven, dan denk je op een gegeven moment van oké, ik kan het hier niet meer veranderen. Het wordt nu tijd om daarin echt voor jezelf te kiezen. Ja. En de koning, 1 juli 2023. Oh, ja. En die zou natuurlijk zijn in de Oosterpark zijn excuses aanbieden. En 1 maand daarvoor, ik zeg het goed, 1,5 maand daarvoor, lag ik in bed, ik werd wakker en ik dacht van, Otto, waar zijn we nu mee bezig? Je hebt nu alles gedaan, het werkt niet. Dus ik heb mijn laptop gepakt, ik heb me ingelogd in het politiesysteem en je hebt daarin ook je persoonlijke... Ik ben daar naartoe gegaan en ik heb het tapje ontslag. Dus ik heb mijn ontslag online
ingediend. Ik werd meteen opgebeld van, hey, volgens mij gaat er iets mis. Ik zei nee, ik heb nog een week vakantie. En dan zal ik motiveren waarom ik ontslag neem. En dat was Dus je drukt op die knop en men gaat er automatisch van, nou, dat kan nooit kloppen. kan niet kloppen. Maar ja, ook omdat ik want je neemt ontslag, hè, dus knopje van ontslag, enter. En dan denk je dat je dus klaar bent, dan moet je het eerst nog gaan motiveren. En ik had als motivatie had ik een punt en komma. Dus alleen dat. Oké, ja. Punt achter de komma. Punt achter de komma, ja. Ja. Gedrukt en toen was het klaar. En ze hadden iets van, hé, dit klopt niet, het gaat niet goed. Dus ik zeg, nee, volgende week zal ik het uitleggen. En ik had zoiets van, ja, maar wat moet ik dan uit gaan leggen? Ik ben er al bijna 18 jaar mee bezig. Dus 18 jaar ben je bezig om te stoppen. nee, ik ben 18 jaar bezig om het verschil te maken, dat we het verschil kunnen maken op het gebied van diversiteit. Dat het inclusief is. Ja. En het is niet gelukt. Dus ik kan wel gaan vertellen van waarom ik ontslag neem. Maar ja, ik kan het ook laten. En ik heb voor de tweede gekozen. Ik heb daarin verteld van, nou weet je, we zijn nu al heel lang met elkaar bezig. Het is niet gelukt. En ik ga iets anders doen. En ik heb maar één wens. En dat is dat ik op 1 juli mijn laatste dienst mag draaien. Ik moest er over nadenken. In jullie, ja, weet ik wat direct. Ja, ik moest erover nadenken van, ja, zullen we dat wel doen? Ik zeg, nou, graag. En ik wist voor mezelf al, dat gaat sowieso wel gebeuren. Het is mijn laatste dienst, dus weet je, dat is het minste wat ze daarin kunnen doen. En dat gebeurde ook. En die dag mocht ik dus staan. En ik zeg dan wij, samen met Defensie. Dus politie en Defensie zijn ons in nette pak, je kent dat wel. Alles erop en eraan. Vooral die dag, hè? Ja. Vooral die dag. De dag dat de koning er ook is, alles heel officieel, alles strak. En wij komen daar aan en we lopen dus naar ons plek en dat is achter het monument. En ik stond in de voorste rij, we hadden 3 rijen. Ik stond in de voorste rij en naast mij had ik een andere collega van de politie. En het werd een beetje om en om, de Defensie en politie. En we stonden allemaal strak in houding, strak voor je uit te kijken. En het was die dag ook een beetje aan het regenen. En het was zover, de koning liep naar voren toe. Wij stonden in houding en we stonden echt al heel lang. En de koning begint te praten. Hij biedt zijn excuses aan en je hoort echt iedereen van blijdschap. Iedereen was blij op dat moment. Ik heb het wel weer... Ja, iedereen was blij en ik had... en wij staan... Ik kan natuurlijk niet uiten hoe blij ik ben, dus we staan gewoon heel strak. En de koning gaat weer terug naar zijn plek. En ik sta nog in houding voor me uit te staren. Het was aan het regenen. En om je mee te nemen, ik heb dus het monument voor me en daarachter zie ik dus de koning zitten. En daarachter had je dus het publiek. Heel veel camera's op je gelicht. En wij hebben bij de politie en bij Defensie hebben we dus als het niet werkt, dus als je dus in houding staat en je redt het niet, mag je een stap naar achteren doen, dus uit de linie treden. En dan kan je worden vervangen. Kan je worden vervangen, dus iemand anders neemt dan je plek over. Maar het is mijn laatste dag, dus ik dacht van, het gaat sowieso niet gebeuren. En we stonden al heel lang. En op dat moment hoor ik achter de trompetten werden gespeeld. En ik doe een stap naar voren. En ik deed nog een stap naar voren en ik ging door mijn knieën. Ik deed mijn pet af en ik balde mijn vuist en ik stak mijn vuist omhoog. En aan dat moment voel je echt de kracht van je voorouders die je daarin... Op dat exacte moment? Juist, ja, voel je al de kracht van je voorouders die je gewoon daarin meenemen. Pak mijn pet op.
Ik doe hem weer op en ik draai nog 1 keer naar achteren en ik zie op dat moment dat mijn plek al overgenomen is. Maar het was mijn plek niet meer. Het was mijn plek niet meer. Dus ik loop weg en in mezelf zeg ik, akitty kotti. Voor mij was In jezelf dat, zei dat? in mezelf, ja. Ja, voor mij was Mooi dat moment. wel, het was is een heel mooi moment, zeker. Ja. Oké. Eigenlijk verdient dit verhaal wel een groter platform, denk ik. Dit mag wel gewoon echt op landelijke televisie een keer worden gedeeld. Ik vind het een heel mooi, het is bijna poëtisch. Ja. Dus ik hoop bij deze, als jullie dit verhaal horen, nodig hem een keer uit. Want dit is iets wat echt wel... Ik denk dat ook heel veel mede-condriments kracht kunnen halen uit de symboliek van dit verhaal. Kijk, jij deed het dan werkgerelateerd, maar het gaat verder dan alleen maar werk. Het is ook de bevrijding van... Ik weiger nog mee te gaan in iets waar er geen plek is voor mij. Klopt, ja. Ik weiger om niet gekend te worden. Ik weiger om me in te zetten voor een instituut of voor een organisatie of wat dan ook. Zonder dat ik daar gewoon rechtmatig mijn plek in kan krijgen of gezien kan worden van... Hey, je bent hier en je draagt bij, je doet mee. Dus het gaat op... En dit zijn slechts 3 dingen die ik even kan opnoemen. Maar het gaat verder dan dat. Het gaat veel verder, klopt. Ja, zeker. Ja, dus daarom hoop ik dat het een groter podium mag krijgen dan dit. Op het moment dat je het besluit nam en dat je dacht van oké, akitty kotti, zoals je het zei. Ja. Wat gebeurde er toen? Wat gebeurde er? Ik voelde me vrij. Ik was klaar. En dat was ook voor mij het moment dat mijn onderneming ook startte. 5-0. De 5-0. De 5-0. Want bij de politie was ik jeugdspecialist. Werkte dus veel met jongeren. En ik had zoiets van, ja, weet je, ik vind het leuk. Het is mijn passie. Leuk om te doen. Het is ook mooi om te doen. Het is, weet je, ik heb daarin veel jongeren kunnen helpen. En ik had wel zoiets van, oké, het werk wat ik bij de politie doe, kan ik ook voor mezelf doen. Maar hoe mooi is het om het aan de voorkant, hè, dat het eigenlijk niet meer gebeurt dat de jongeren met de politie in aanraking komen. Ah ja, Dus inderdaad, ga aan de voorkant voorkomen zitten. voor... Ja. Juist, dus daarin heb ik ook 5-0 opgericht. Binnen de politie, de methodiek gebruikte ik al. Ja, 5-0, politie. Ja. Juist, 5-0 staat voor politie. Misschien ken je de politieserie Hawaii. 5-0. Hawaii 5-0, ja zeker. Ja. En dat zijn elite politieagenten die rijden in een Mustang 5.0. Vandaar 5-0. Okay. Vandaar 5-0 vanuit, oké. Omdat En ze ik- altijd in zoiets reden. Juist, en ik heb de 5.0. Heb ik anders, ik heb geen Mustang 5.0. Misschien komt het wel. Maar de 5O's, wat heel Zal belangrijk de 5O staat voor ontdekken. De eerste O die staat voor ontdekken. Ontdek jezelf, ontdek wie je wilt zijn. Wat je, weet je identiteit, je passie. En dan ga je erachteraan. En ja, om dat te kunnen doen, moet je zelf kunnen ontwikkelen. Daar staat de Dat is tweede over. Ontdekken, ontwikkelen. Aha. Ontdekken, ontwikkelen. En je wilt je natuurlijk onderscheiden. Je wilt je onderscheiden van de rest. Ik doe hem heel snel. De vierde O, die staat voor overzicht. Dat je daarin altijd je overzicht bewaart. De stappen die je neemt, dat je die dus kan herzien en daarin ook verder kan... Dus reflecteren ook en zo. Juist, ook een stukje reflecteren. En de laatste O, vroeger stond die voor mijn naam, Otwin. Otwin, aha. Maar hij staat voor ownership. En als ik jongeren aan het trainen ben, dan zeg ik own your shit. En dan weten ze precies wat ik daarmee... Own your shit. Juist, ja. Dekyu krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Natampum fui ala Geen ownership, maar own your shit. Oké. Ja, ja. Kan je die nog even verder uitdiepen? Nou, dat je dus daarin echt voor jezelf moet staan. Dus ownership is echt wel de ownership. Ja. En dat is een training die ik dus nu geef aan jongeren, maar ook aan volwassenen. Dus eigenlijk de methodiek gebruik ik overal voor. Ik doe dus ook aan storytelling. Maar de verschillende, alle projecten waar ik dus nu mee bezig ben, zit de 5O methodiek, die zit erin. Dus alles wat jij doet, alle activiteiten, daar is de 5O in doorverwerkt. Zeg maar. Juist, ja. Oké. Ja, ja. Ik vond het wel grappig, want ik dacht ook dat die O, Ja. je zei het eigenlijk al op het laatst 5O, je heet natuurlijk ook Otwin. Ja, Dus die O, die staat wel heel erg centraal in. ja, klopt. Maar klopt. ook mooi hoe dat dan samenkomt zo. Klopt. Binnen de politie had ik hem als mijn naam, als Otwin. Ja.
En eigenlijk toen ik 1 juli met mijn onderneming begon, dat ik van nee, de laatste O. Weet je, het is meer. Het is ownership. En met jongeren own your shit. Als je dat moet uitleggen, maar op het moment dat ik zeg own your shit, dan weten ze, is allemaal goed. wat het is, ja. Juist, ja. Het past ook bij de taal. Het past ook bij de taal. You need to own your shit, man. Weet je dat idee? Ja. Oké, en wat zijn dingen die je veel aan tegenkomt? Ik ben namelijk geïnteresseerd in de jongeren die je dan traint. Want je zegt voorkomen, zodat het niet zo ver gaat dat ze op het criminele pad terechtkomen of betere keuzes maken. Wat heel belangrijk is, vind ik ook voor de jongeren. De jongeren vinden het ook belangrijk en de ouders vinden het natuurlijk ook belangrijk dat je jezelf kan zijn. En dat je ook vanuit je hart kan spreken. En dat de dingen die je doet, of wie je bent, dat het ook kan. Weet je? Het kan anders zijn. Cultuur is een manier van leven. Dus we hebben daarin allemaal verschillende culturen. Maar je hoort er gewoon bij. En je mag er ook bij horen. En onze kinderen krijgen vaak te horen van, ja, je hoort er niet bij of je bent anders. Zou je dat niet anders willen doen, want hier doen we het zo. Nee, het kan ook op jouw manier. En ja, het kan ook samen. We zijn één maatschappij, dus we moeten het met elkaar doen. We mogen het met elkaar doen. Dus hoe mooi is dat we daarin allemaal waardevol in zijn. En wat geven ze je dan terug? Of wat zie jij gebeuren als je dat met ze bespreekt? Opbloeien. Denken van oké. Nog dus een O. Ja, is nog een O, ja. Nee, maar dat je dus daarin, dat je weerbaarder wordt, maar ook dat je dus gesprek aan durft te gaan. Met van oké, maar waarom zou ik dit niet zo mogen doen? Dus echt het gedachte ook erachter. Van, en hoe kan ik me daarin ook verder ontwikkelen? Hè? We hebben het nu over de O. Ja. Maar hoe pas ik dus zeg maar in het systeem? En hoe past het systeem ook bij mij? Want we zijn allemaal daarin één. Dus, hoe past het systeem bij mij? Ja. Wat ik daarbij dan voel is, dit is de maatschappij. Ik heb een plekje nodig in die maatschappij. Hoe gaat dat samen? Is dat ook hoe je het bedoelt? Ja, hoe gaat dat samen? Hoe past het, mijn waardes, hoe passen die bij alle waardes? Hoe gaat het allemaal samen? Dit klinkt als integratie. Het klinkt als integratie, ja. Kijk, toen ik 7-jarige leeftijd naar Nederland toe kwam, was alles nieuw voor mij. En, Dan hebben we het nu over de jaren 80, denk ik? Jaren 80, klopt. Jaren 80 ben ik naar Nederland toegekomen. Deventer. Ook nog. Oost-Nederland. Enige donkere gezin. En daar heb ik me echt moeten aanpassen. En het is me gelukt. Het was heel hard werken. En ik weet nog het verhaal nog met mijn moeder. Vooral de eerste 3 maanden. We zien er anders uit dan de rest. En op school, ik werd gepest. En elke dag kwam ik huilend thuis. Mijn moeder is naar school geweest. Het kind wordt geslagen. En school zei, nee mevrouw, er is niks aan de hand. Het gebeurt niet. Er is niks aan de hand. Je werd geslagen, maar er is niks aan de hand. Er is niks aan de hand, mevrouw. Hoe dan? Dat is niet gebeurd. Ja, het is echt heel raar. Okay. En dat ging zo door. En op een dag kwam ik thuis. Weer huilend thuis. Mijn moeder zei tegen mij, Otwin, als je nog 1 keer huilend thuis komt, krijg je thuis ook een pak slaag. Nog steeds als 7-jarige? Als 7 jaar. Okay. Ik dacht van, gaat niet gebeuren. Schouders op, hoofd omhoog en ik ging naar school en ik kwam in de klas. Oké, ik voel hem aankomen. Ik kwam in de klas en er was een jongetje, Bas. Zo heet Bas. En Bas werd Bos, of niet? Bas, Bas kwam naar me toe. En Bas kwam nooit naar me toe. En hij kwam naar me toe. Hij zei, jongetje. En na 3 maanden wist hij mijn naam nog steeds niet. Maar maakt niet uit. Dus ik dacht van, kom. Ik dacht eerst van... Maar hij kwam eigenlijk heel vriendelijk naar me toe. Hij zei tegen mij van... ik heb een raadsel en jij mag het raden. Toen had ik zoiets van... ben ik dat? Gaat de alarm af, maar we weten nog niet waar. Oh jee. Bij jou. 5-0. Mooie cliffhanger trouwens. Waar was ik gebleven? Bas kwam naar je toe. Ja, een raadsel. Ik heb een raadsel en jij mag het raden. Ja. Ik dacht van, mooi. Dat is een goed begin. Ik
hoor er nu bij. Dus, en hij zei, het is zwart en het loopt door schoon. Wauw. En ik wist dat hij mij daarmee bedoelde. Nog steeds die enige zwarte in een witte omgeving was het toch? Oké. Juist, en ik keek om me heen. Ik zag al die kinderen naar me kijken met een kleine smile op hun gezicht. En daarachter stond de leraar, die had echt een big smile op zijn gezicht. En verderop, dat was de uitgang, maar dat was geen optie meer. Dus ik dacht, schouders op, hoofd omhoog. En op dat moment hoor ik echt iedereen in de klas mijn naam schreeuwen, roepen, Otwin! Ja, op dat moment stond voor mij de tijd stil. Ik had het ijskoud, mijn handen begonnen te trillen. En ik dacht van oké, wat nu? Ik deed mijn ogen, ik zag zwart voor mijn ogen. En ik begon echt iedereen binnen mijn bereik te slaan, iedereen. En op dat moment ging het licht weer aan, omdat er hardhandig aan mijn arm werd getrokken door de leraar. En die sleurde me naar huis toe. Ja, dus leraar verlaat school om... mij naar huis toe te brengen, naar mijn moeder te brengen. Hij belde aan, mijn moeder doet de deur open en hij zegt, je raadt nooit wat je zoon gedaan heeft. Dus dan wel? Dan wel. Ik dacht van oké, dit gaat niet goed. En mijn moeder zei tegen mij van Otwin, ga naar binnen toe. En ik ging naar binnen toe en ik luisterde mee. En mijn moeder zei het volgende. 3 maanden lang komt mijn kind huilend thuis. 3 maanden lang heb ik jullie om hulp gevraagd. 3 maanden lang hebben jullie niets gedaan. Maar nu kom jij aan mijn deur om te zeggen dat mijn zoon niet deugt. Ik dacht van, ai, mooi. Dit was de rustige versie, denk ik. Want je moeder is Surinaamse vrouw. Ja, snap je? Okay. Je kent mijn moeder toch? Dus dat was nog rustig. Dus, en op dat moment dacht ik van oké, is goed. Maar vervolgens begon mijn moeder ook in het Surinaams te schelden en ze smeed de deur dicht. En toen dacht ik van oké. Ik kan je vertellen, sindsdien heb ik nooit meer last gehad. Nooit meer last gehad. Sterker nog, ik gaf iedereen een pak slaag op school, elke dag. En toen kwam er een nieuw raadsel. Wat loopt rond op school en klapt je als je niet uitkijkt? Snap je? Nee, het was niet. Het was dus. En weet je, toen sprak mijn moeder me ook weer aan voor Otwin, maar dit is ook niet de bedoeling, hè. Ook een voorbeeld voor je zus. Je kan niet zomaar elke dag gaan vechten. Dus daar moest ook een verandering in komen. En toen ben ik me echt gaan focussen op wat ik wilde bereiken in het leven. En maar het is wel vervelend hoor, dit. Eigenlijk is gewoon weerie, sorry. Ah, het is heel weerie. Ja. Dus jij hebt letterlijk die struggle moeten afleggen. Letterlijk. Dus ja. Oké, je bent 7 jaar en je moet dan al vechten omdat je gewoon wordt gepest, wordt uitgesloten, belachelijk wordt gemaakt, niet serieus wordt genomen. Ja. Ik vind het nog knap dat je hier zo zit. Ik kan me voorstellen, dit is toch het recept voor being an outlaw, weet je wel? Dat je echt een zevende oog. Dat je denkt van oké, by any means necessary, die komt. Ja, nee, maar dat zeg ik. En daarna ga je focussen. Je gaat echt je doelen, je pad, weet je wat je wilt. Mijn vader was elektricien, dus dat wilde ik ook. Dus ik werd elektricien, ik haalde mijn diploma's en ik vond het hartstikke leuk. Er kwam iets nieuws op mijn pad. Ik vertelde het bij het begin al, ik werd internationaal bodyguard. En ja, voor onder andere Jay-Z, Beyoncé, dus echt grote artiesten. Hoe kom je daar dan? Ja, het zijn niet de mensen namen die je noemt namelijk. Nee, ik begon bij Blackstreet. Dat waren de eerste artiesten die toen vanuit Global Music. Oh, van Bogarde toen de tijd. Van Winston Bogarde. Ja. Die haalden dus de artiesten naar Nederland toe. Dat is de eerste keer dat ik daarbij ben. En de volgende was Missy Elliott. En dat ging ook hartstikke goed. En ze waren onder de indruk het werk, hoe wij het deden in Nederland. En ze vroegen van, ja, doen jullie het ook in het buitenland? Zo, ja, dat kan ook. En dat gaf ik ook. Je dacht, laat maar in mijn agenda even kijken. Ja, is goed. Ja, en voor je het weet vlieg je met ze mee. En dan bouw je wel een naam op. En dan word je vaker gevraagd. Dus, maar doe je dat nog steeds dan? Of? Nee, ik ben mijn laatste artiest was 2017. Young Jeezy. Vriend van Jay-Z. Dus die heb ik een tour mogen doen in Nederland. Of in Nederland, Europa.
En dat was de laatste tour. En weet je, het is we zijn met een groep. We hebben wel nog contact met elkaar, dus we hebben wel gesprekken met elkaar, dus dat is leuk. Maar zelf ben ik nu echt gefocust op het werk wat ik nu doe, het jongerenwerk, maar ook het bewustwording trainingen, Dus je hebt bewust gekozen van dit is nu even klaar, ik ga me nu focussen op het jongerenwerk, zeg maar. Ja. Oké, maar wel leuk. Je hebt een hele mooie ontwikkeling doorgemaakt. Ik vind het verhaal ook hoe je het vertelt. Ik kan het me ook voor me zien als je op een podium staat en dit verhaal vertelt. Het is, je hebt wel echt een verhaal hier te pakken. Dus ja, ik ben heel benieuwd. Ik zou je binnenkort eigenlijk ook weer willen spreken, want ik merk de tijd is nu op, maar ik heb nog zoveel vragen voor je. Dus ik wil gewoon nog iets meer weten van wat je dan nog meer doet, hoe het dan werkt en zo. Dus misschien kan je terugkomen om daar dan over te vertellen. Dat lijkt me hartstikke goed. Ja, dan gaan we dat regelen. Mooi. Lieve mensen, vandaag, je hebt het verhaal gehoord. De 5 O's. Eigenlijk hebben we ook een 6 en een 7th O gehoord. Maar het belangrijkste is, het begint bij die zelfontdekking. En vanuit daar ga je ontwikkelen. Je moet ook overzicht weten te behouden. Ja? En you need to own your shit. Dan heb ik 1 O gemist en dat is de... Onderscheiden. Je moet je ook nog eens onderscheiden. Nou, volgens mij heb je dat gedaan met jouw verhaal. Kunnen ze je ergens vinden online? Ja, otwinvlieri.com en 5O. Vlieri is met een V. V-L-I-E-R-I. En de 5O is gewoon voluitgeschreven of met 5.0? 5 en dan een streepje O. 5-0, oké. Ja. Mocht je geïnteresseerd zijn in Otwin, zoek hem vooral op. Heb je na vandaag ook zoiets van, hé, maar ik vind het ook leuk om hier bij jou op de bank aan te schuiven bij Tori Taki. Meld je aan en we nodigen je van harte uit hier in de studio. Dat was een nieuwe aflevering van Tori Taki. Tot de volgende keer. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo weinig man, maar de man niet veilig staan. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.